Ik ga voor jullie een immortelle lezen uit de bundel Snikken en Grimlachjes van Piet Paaltjes. Wat ik er zo leuk aan vind, is dat het heel korte, spitsvollige gedichten zijn. En enerzijds zijn ze zwaar overdreven, maar anderzijds zijn ze ook heel opnuchterend. Wel menigmaal zei de melkboer desmorgens tot haar meid, de stoep is weer nat. Och, hij wist niet dat er s'nachts op die stoep was gesireid. Nu, dat hij en de meid niet wisten, dat was minder. Maar dat zij er hoegenemend niets van vermoeden, dat was wel hard voor mij.